allemaal klanken. Ik blijf die elkaar raken met die mensen goed, maar baie goede woorden. Die is nou een wat een expired woord heeft voor de gemeenschap. Zo als ik veel kan vragen met meer te luisteren wat ik te zeggen heb, wat heb jou gezien en hoe komt het zeer voor de mensen. Lief vir die Here. Ek dien die Here so. Vir my is dit goed gewees om 'n boodskap te kan uitbring. En ek wil dat dit meer in die musiek doen, want musiek kan vegan. Zeer voor de mensen wat een soort muziek doen ze. Wat vind je voor de gemeenschap? Gospel, hoe ze hier af en die omstandigheden waar die mensen nou doen ons om, wat vind je voor? Wees zeer voor de mensen ook goed te zien op gospel. Ik zei altijd als ik mijn song maak dat ik hoop moet brengen. So, de reden hoekom ik mijn muziek lemmelklanken noem, want ik die woord leer ons is lichtdrager, so ons wat die lichtdrager is kan die wereld op beter plek maak. Hemelklanke is meer as net musiek. Dit is 'n boodskap van hoop, vrede en inspirasie. Elke lied is geskryf met die doel om mense nader aan God te trek, siele op te lig en harte te versterk. En om hoop te bring in tye van swaar kry, mense te herinner dat hulle nooit alleen is nie. Liefde, geloof en vrede te deel, deur elke klank 'n geesvervulde atmosfeer te skep, waar luisteraars kan rus en nuwe krag vind.